Het gaat om de 18-jarige Chi Yunfeng en de Ghanese spits Isaac Oppong OC. De Chinees zou eerder al op proef komen, maar wie doet blesseerd. Ja, die is ons een half jaar geleden al aangeboden, een keer door Harry Sinkgraven, vader van Deli. Die werkt in China en die heeft de jongen een paar keer gezien, speelde goed. En nou ja, we hebben gezegd van laten we eens een keer overkomen om te kijken van hoe verhouden zijn kwaliteiten nou ten opzichte van de jongens die wij hebben. 18 jaar, de jongens spelen nog. Dus er zit ook een bureau achter dat hem graag hier in Nederland wil laten spelen. Nou ja, we kijken gewoon hoe goed hij is. De Ghanese Oppong OC is een spits van 20 en speelt op dit tijd in de Ghanese competitie. Nou, wij hielden rekening mee met het vertrek van Alfred Finn Bogason. Deze jongen hebben we al contact mee gekregen voordat Alfred verkocht werd. Nou ja, die trek je niet gelijk aan, want er is weinig van hem bekend. Maar de berichten die we kregen waren zeer positief. Nou ja, dan nodig je hem een keer uit voor een stage. Dat is al een paar weken geleden gebeurd. Maar voordat er een visum komt, dat duurt enige tijd. En nu was de visum en kon de jongen hier op proef komen.